zijn dat het afgewerkt wordt, want David en Vanessa zijn in verlof. Dus ik wacht totdat de opname start en dan vliegen we erin. Oké, voilà. Nu starten we helemaal. Goedenavond nogmaals allemaal. Bedankt dat jullie met zoveel aanwezig zijn. En intussen zitten we al volop begonnen aan dat nieuwe tijdperk. En ik moet zeggen dat ik heb veel gemediteerd vandaag. En wat mij vooral bezighoudt, dat is dat ik even in mijn verleden gewandeld heb. Want eigenlijk, en ik vond het fijn, ik heb al hier en daar ook al een YouTube-filmpje gezien van die tijd. De eerste keer dat ik het hoorde was toen ik begon, zo heel lang geleden, en zo'n 40, 45 jaar geleden, sprak men al van het Aquarius-tijdperk. En toen ik de eerste keer heel lang geleden, ik ben al heel oud, dus heel lang geleden, 40 jaar, 30, 40 jaar geleden, toen ik de eerste keer in San Francisco ging, daar kwam, en in de Bay Area en Sausalito vooral. En Sausalito, de rand van dus juist over de Golden Gate Bridge, was Sausalito. En daar verzamelden de hippies zich. En ik was toen, ik had ook een beetje haar tot hier, langer en meer. Dus. En ik ging dus ook naar Sausalito en San Francisco. En ik kwam altijd terug met heel veel CD's. Want toen kon je dat in Europa nog niet krijgen, al die New Age toestanden. Dat was nieuw hier en New Age. Nu is dat absoluut niet meer de mode en nu noem je dat niet meer graag, maar toen was dat de New Age en al die hippies hadden het over het Aquarius-tijdperk. En ik ben zeker dat je dat liedje ooit gehoord hebt, Aquarius. Ik zet het morgen ergens in de groepen ook allemaal. Ik heb al een YouTube-filmpje gekregen van iemand, dus ik zal het zeker ook in de groep zetten. Want toen zijn heel veel van dat soort liedjes op de markt gekomen, allemaal over het Aquarius-tijdperk. Dus toen hadden ze het over die nieuwe tijd. En ze dachten allemaal, het is al bezig, we zitten er al volop in die nieuwe tijd. Maar dat was een voorbereiding. En dat hoorde ik wel. En ik heb me daar niet zoveel zorgen in gemaakt. Ik vond het een supermooie tijd. Wat er ook gebeurde, dat is dat de hippies zeiden het ook. En ook spirituele groepen. Ik ben nooit vastgelopen in groepen of zoiets. Maar spirituele groepen zijn het ook. Zeiden ook dat er toen engelen ook naar de aarde kwamen en om te beginnen aan die vernieuwing. Voor mij engelen zijn niet die dingen met vleugeltjes, want ik wil ook niets visualiseren van lichtwezens, meesters en zo verder. En ook engelen zijn voor mij een energie in het universum. Ik aanbid ook geen beeldjes en noem maar op. Voor mij is het allemaal energie en licht en lichtkwaliteiten. Maar toen hadden ze het ook al over engelen die kwamen voor te beginnen aan die vernieuwing. En dat licht moest toen, dus 40 jaar geleden, er kwam een nieuwe vlaag. En dat licht moest dus eigenlijk de schaduw opruimen. Dus we begonnen daar eigenlijk, want dus de jaren 50, 60 ging het allemaal goed. Hè, dan iedereen na de oorlog werken, sparen. En toen begon een beetje het betere leven en zo verder. We kwamen toen, wat ze het soms noemen, de gouden tijd. Maar laat dat nu maar zo. Maar toen, in de jaren 70, kwam er een soort licht op aarde die schaduw begon te tonen aan de mensen. En het vorige tijdperk, ik ben geen astroloog en ik sta daar, ik heb dat niet gaan bestuderen. Maar de ene zeggen 600 jaar, de andere zeggen 800 jaar geleden begon het vissentijdperk. Dus ik ga eventjes Saturnus en Jupiter weglaten. En toen begon het vissentijdperk. En dit is nu voorbij. En dat vissentijdperk, en dat ga je herkennen als ik ga daar niet over uitbreiden, maar dat ging vooral over nog meer je individualiteit kennen. Wie ben ik? Ja? En dat individu was zo belangrijk. Dus alle ego's verschenen aan het universum, aan de hemel. En iedereen wilde ikke. Dus dat was die tijd dat ikke begon. He, dat zie je soms in de politiek nog, we gaan daar geen namen op plakken. Maar ikke ben en dan ook in de business, ikke. Maar dat tijdperk is nu echt voorbij. Dat is nu echt voorbij.
En vanaf vandaag gaat het over wij. En die wij, vooral moest je eerst jezelf kennen, want ik ben is verbonden. Ik ben is ook consciousness, is bewustzijn. En bewustzijn is verbinding. Dus we moesten eigenlijk eerst beter onszelf leren kennen voordat we hier mochten aan beginnen. Dus dat was belangrijk, dat vissentijdperk, om ikke beter te leren kennen. En ikke dat niet was dat ego in de geld- en machtwereld en in de politiek, dat niet was dat bedoeld was, maar dat juist bedoeld was om af te kicken van dat wat je niet bent. Dus, en mensen die daar niet naar luisteren, gaan daar nog een tijd mee kampen en vechten, hoor. Dat moet niet bang zijn. Maar de kans om nu aan dat nieuwe te beginnen, vind ik dus fantastisch. Het is dus een totaal, we gaan andere benaderingen hebben. En ik moet zeggen, die mijn yoga live of online kent, dat ik zei altijd een thema, dus in september begon het seizoen, het nieuwe seizoen nu in januari begint ook weer, live of online, we zien wel. Maar ik had altijd iets van, kijk, we gaan beginnen, en ik had altijd thema's. En toen ik in september begon met een kleine groep live, want het mocht geen grote groep zijn, en online, zei ik in de eerste les al van, hou jullie klaar, want we moeten nog door iets moeilijk voor nieuwjaar. Iedereen zei, oké, we kunnen dat aan. Maar intussen heb je dat gevoeld. De wereld stond de laatste tijd gewoon op z'n kop. En ik pas mijn yoga altijd aan. Mijn yoga gaat niet over turnen en bewegen en oefeningen en slank en jong blijven. Maar het gaat over consciousness, over bewustzijn. Dus eigenlijk had ik ook... En ik had ook gezegd, tegen de laatste les ga je iets bereiken. En voor de mensen die de yoga online en of de live die je thuis krijgt ook online, weet dat de laatste les van de yoga, iedereen die de yoga volgt weet, de laatste les was vriendschap. Dus want ik wou eindigen voor nieuwjaar, nu, met vriendschap. En je voelt, wat denk je dat alle mensen nu nodig hebben? Ja? Niet feesten en zuipen en eten, dat doen ze toch wanneer ze zin hebben. Maar mensen beginnen vriendschap te missen en beginnen waarde te hechten aan ware vriendschap, ware contacten. Dat ander, ik ga nu nog een keer ouderwets doen, komt uit het vissentijdperk. Ja? Maar nu gaan we naar iets heel anders, samen. Dus je gaat dat zien, dat gaat ook niet in een week gebeuren hoor, maar we zijn begonnen. En je gaat dat zien, ik heb al een heel plan opgebouwd in mijn yoga online ook, om op te bouwen, wat is er nu belangrijk? Dus iedere week een stapje dichter naar dat. En elke keer. Maar dat is ook te zien, dus in de webinars heb ik daar altijd aan aangepast. Eén keer in de maand is er altijd een webinar. En dat pas ik dus ook aan wat er gebeurt op aarde. Hoe graag hier nu door? Ja? Want eigenlijk hebben we niet geluisterd. Dus ik dacht ook vanmorgen aan, ik heb op mijn weg in Amerika vaak, ik ben geen sjamaan en ik heb nooit bij een sjamaan in de leer geweest, maar ik ken wel een paar echte Indianen in Amerika. En die zeiden toen ook, mensen luisteren niet, en dus ik, oké, ik begrijp dat wel, maar eigenlijk, de Indianen die zeiden altijd als het moeilijk ging, roep niet zo geweldig dat het moeilijk gaat. En ik zei dan, wat bedoelen jullie dan daarmee? En zeiden, ja, dus we leren al heel vroeg aan onze kinderen, roep niet, want bijvoorbeeld als je een klein diertje bent, continu, Arend, waar zit je dat ik je zie dat je mij niet opeet? Ja, die Arend kwam en at dat diertje op. Dus en als je als mens in het bos, noem maar op, dat gemakkelijk maken. Hè? Dus en je riep, leeuw, waar zit je dat ik je zie? Ja, door zo luid te roepen, kwam die leeuw. En, snap je? En ik dacht, oh, dat is wat mensen doen. Dus alle mensen met veel problemen, die roepen altijd.
Waar zit die moeilijke relatie? Waar zijn mijn liefdesproblemen? Toon je, toon je. Maar als dat dan getoond wordt, lopen ze weg en zoeken ze hulp en zoeken ze verdoving in plaats van er iets aan te doen. Dat is dus al wat we eigenlijk achter de rug hebben, is eigenlijk, probeer nu zo vlug mogelijk te stoppen met roepen. Want je roept dus eigenlijk naar hulp en je krijgt het dan. Dus als je zelfstandig bent of je hebt een business en je roept continu help, nog een manager bij, nog een coach bij, dan roep je eigenlijk die leeuw, die arend, en je krijgt dat dan. Je roept dus continu naar je problemen. Dus eigenlijk, dat de jeugd heeft dat geleerd van hun ouders. Nu roepen, ik kan niet meer. Dus aan drugs en alcohol en niet weten wat je nog moet doen, is eigenlijk niet luisteren. En je moet niet luisteren naar alles wat er gebeurt en de nieuwsberichten, maar in die stilte luisteren. En het is het enige dat we niet gedaan hebben in het verleden. We hebben niet geluisterd. We hebben niet geluisterd. Honderden jaren geleden schreven ze al, de mensheid maakt de natuur kapot. Maar het was niemand die er naar luisterde. En zo ga je nog zoveel dingen zien wat we kapot gemaakt hebben. Maar nu komen we in iets moois. Dus eigenlijk, en vooral dat, nu ga ik even switchen van vissen, aquariërs. Maar nu, want die constellatie van Jupiter is Saturnus. Dat gaat weer over, dat gaat geen 100 jaar duren, nee. Dat gaat een tijd duren, maar niet eeuwig, niet zo lang als Aquarius. Maar die Aquarius maakte de mensheid zo koppig ook. Dus niet willen luisteren. Dus eigenlijk ook mensen die bijvoorbeeld horoscoop Steenbok hadden, die hadden het niet gemakkelijk. Want als je als Saturnus in je horoscoop staat, bijvoorbeeld, ik zeg maar, je wil een huis verkopen en je wil verhuizen en je wil je huis verkopen of je wil een stap zetten in je business of een stap in je werk, je wil ander werk en je wil... Als dat, die Saturnus in je huis staat van werk en geld, huis, forget it. Het zou niet lukken. Ik ben geen astroloog, maar ik weet dat dat niet lukt. Als Saturnus ergens op staat, dan moet je gewoon wachten. Je kunt daar niet tegenop. Dat is zeer koppig. Dus Saturnus mensen, en dus ook dus mensen met boogschutter die nu de verjaardagstijd gaan beginnen verbeteren. Want als Saturnus erop zit, dan mag je met je kop tegen de muur gaan. Je gaat wachten, je gaat eruit leren. We komen daar dus uit dat leren. Het was geen moeilijke tijd, we moesten veel leren om aan dat nieuwe te beginnen. Dus nu, we zitten nu in dat nieuwe. En nu gaat het ook, dus we gaan eigenlijk, maar dat zal morgen nog niet zijn, want mensen gaan niet toegeven als ze gemist hebben. Jij gaat morgen of vanavond niet zeggen aan je partner, sorry, ik ben heel verkeerd geweest. Nee, en ik verwacht dat ook niet. Maar langzaam ga je zien dat ook de politiek gaat moeten toegeven dat niet alles klopt. Maar ook de wetenschap. De wetenschap zal hier ook mee te maken hebben. Dus alles wat met wetenschap te maken heeft, ook psychologie en zo, gaat dingen moeten herzien. Maar dat is ook niet voor morgen hoor, maar langzaam ga je dat merken. En zeg, oh ja, dus iedereen zal, maar ook wat dat jij nu ook doet, ook spiritualiteit, zal heel anders benaderd worden. Dus je zult dat zien. Dus ik kan alleen maar zeggen, open je voor dat nieuwe. Open je voor het nieuwe. Daar gaat het over. Luister nu. Roep niet om hulp, want je roept eigenlijk naar lessen. Je vraagt dus nog meer lessen. Help mij in mijn relatie. Dan roep je eigenlijk om relatieproblemen. Dus ik had vroeger iets in Ibiza, toen ik nog een school had in Ibiza. Dan s'morgens zei ik ook vaak van, ik bid om liefde en God gaf me moeilijke mensen om te leren beminnen. Dus dat zit daar ook allemaal in. Dus je hebt dus al gekregen wat je gevraagd hebt. Moeilijkheden thuis, moeilijkheden op je werk. Maar heb je eruit geleerd? Want nu ga ik moeten tonen. Wat heb je eruit geleerd? Want we zijn al in dat nieuwe vandaag. Dus ga je nog een keer herhalen? Dat voor mensen die nu nog koppen blijven, wordt dus... Ja, dan weet ik het niet. Dus
En dat is dus wat er allemaal gebeurd is. Ik ben niet ik ben geen Bijbelspecialist hoor, maar ik snapte ook vandaag dat dat ook de ster van Bethlehem was. Dat is nu de 21ste en heel veel zeggen dat dat eigenlijk de 21ste de dag van het licht is. Maar ik heb me daar niet in verdiept, ik heb andere dingen waar ik me in verdiep. Maar eigenlijk dan zie ik ook de ster van Bethlehem zal ook zijn die nieuwe geboorte. En dat zal ook zoiets geweest zijn van een sterrenconstellatie die in een soort samenkomst en dat de ster was dat gevolgd moest worden. Dus, want al die verhalen van Bijbel, ik vind dat fantastisch, maar als je daar niet in verdiept, blijven dat gewoon verhaaltjes. Maar er zit daar nog meer achter en dat is dan voor de specialisten. Maar er zit dus zoveel informatie die we eigenlijk er niet gezien hebben. Vandaar, nu beginnen we dus, ik zal dat dus ook in de yoga, maar bijvoorbeeld ook in de webinars zal ik ook al beginnen. Dus je kan onmogelijk nog iemand anders worden. Dus in het vorige tijdperk kon je cursussen volgen om iemand te worden. Ik heb nog bedrijfspsychologie gedaan en ook een stuk was ik in een studiegroep in Parijs. En daar moest je altijd de eerste moment zeggen, wie wil je worden? En iedereen zei, ik zeg maar hoor, ik herinner me nog, iemand zei Harry Ford en iemand zei dat. We moesten dus iemand worden. En op een van die cursussen zei, je mag in mijn held houden, ik ben hier weg. Want ik wil niemand worden, ik wil gewoon Roland Verschaven zijn. En toen had ik al door, laat je niet beïnvloeden om iemand te worden of iets te worden, of rijk te worden, of groot te worden, of dat te worden. Dat had ik heel vlug door. Omdat ik al iets volgde. Later werd me dat duidelijk. Dus in die webinars heb ik dan ook, ik heb ook nog eens, doe vandaag wat je moet doen. Dus je moet niet moeilijk maken en zeggen, ja, binnen 10 jaar wil ik het. Wat moet je vandaag doen? Dus dat zijn onderwerpen die in de toekomst ook in die webinars, maar ook bijvoorbeeld, stop met koppig zijn, want dat koppig zijn is eigenlijk dat die je doet lijden. Het wordt jou dagelijks getoond wat er niet klopt. En als je koppig bent, dan blijf je daar. Je blijft daarin hangen. Dus ik zal in alle webinars ook aanleren hoe je je energie kunt verhogen, want dat zal heel belangrijk zijn in de komende maanden. Dus ook nog, en dan ook succes. Vroeger kon je succes hebben door je te platter te werken. De mensen van de jaren 70 kennen dat, die geboren is, 50, 60, die kennen dat. Werk je te platter en je zou succes hebben. Dat is voorbij. Dus succes, en daar ga ik ook een webinar over geven, gaat dus over resonantie. Dat ga ik allemaal direct in energie neerzetten, hoor. Maar ik wil eerst een beetje zeggen wat ik straks ga doen zonder woorden. Dus eigenlijk succes in de toekomst, daar ga ik ook een webinar over geven, dat is resonantie. Hoe die verbindingen, die resonantie, waar zit die stroom van succes? En is dat dan in liefde, is dat dan in business, in job, in vriendschap, waar zit de resonantie? Dus, en wat we ook gaan doen, ik ga dat ook is dit jaar uitzuiveren. Dus je hebt gezien dat vechten niet geholpen heeft. Dit maakt het alleen maar moeilijk. Goed, dat is ook nog één. En dan wil ik tegen de zomer, de laatste in de zomer, wil ik jullie dan als vakantie ook maken dat die tevredenheid weer terugvinden. Mensen zijn niet meer tevreden. Ik vind het ook zo grappig nu dat iedereen dus zo last heeft van die feestdagen die niet doorgaan en dat ze niet mogen vieren en niemand ontvangen. En ik herinner mij heel mijn leven dat ik vier al lang niet meer. Het is heel het jaar feest. Dus, en mensen aan nieuwjaar zeggen, ik ben blij dat het allemaal achter de rug is. En nu staan we ervoor en iedereen wil van alles. En dan gaan ze na nieuwjaar zeggen, ik ben blij dat het allemaal voorbij is. Dus mensen moeten weer leren tevreden zijn. Wat het is en hoe het is, gewoon tevreden zijn. Dus dat zijn allemaal focussen die ik zal leggen dit jaar. En dus dat is zo'n beetje de theoretische ingang van vanavond. Want ik wil het dan echt ook hebben over die nieuwe energie en dat je daaraan proeft. Maar ik wou toch voor de nieuwe mensen toch een klein beetje, om het beter te leren kennen, weten met wat ik bezig ben, weten wanneer dat begonnen ben en zo verder.
Dus dat begin van die Aquarius, dus wat al heel lang in voorbereiding is. En we gaan dus naar een nieuwe voorbereiding. En het is, ik vind het vooral mooi en dat is natuurlijk leuk voor de mensen die heel veel Jupiter in hun horoscoop hebben. Ik heb er toevallig heel veel, dus het wordt dus een super jaar voor mij, daar ben ik heel blij mee. En daarmee wil ik dat ook delen vandaag, al die energie beginnen uitstralen en in de resonantie met jullie gaan, want ik hou van dat delen, die stroom, die resonantie, die uitwisseling, die energie. Dus en er zal heel veel dus nieuwe kansen zijn. Dus ik zou zeggen, blijf niet hangen in wat er voorbij is, maar kom weer bij liefde, bij verbinding. Want vooral bewustzijn is verbinding. En zoals ik mijn laatste yoga les, vriendschap. Dus relaties eigenlijk, ik heb daar ook over, ik heb heel veel bezig geweest met vandaag eigenlijk. Ik heb eigenlijk, en ik ga nu in de komende 14 dagen ook in quarantaine, zonder dat het moet, ik ga gewoon in stilte. Om nog een keer goed naar mezelf te kijken, waar ben je begonnen? Is het allemaal klaar? Hoe wil je verder? Want we gaan dus alles uitzuiveren. Het moet dus uitgezuiverd zijn. Draag niet die oude rugzak mee naar de toekomst. Maar kijk, in plaats van boos te zijn, verdrietig te zijn, kijk wat er nog in jou schuilt die je tegenhoudt om verder te gaan. Ja? En ik zal op alle niveaus vanavond nu, in een paar minuutjes beginnen, om je te laten voelen hoe die niveaus zijn, die niveaus van bewustzijn. Dus ook al is het de eerste keer dat je mij bezig hoort, luister naar de energie. Dus probeer er niets van te begrijpen, want ik zal op alle niveaus energie transmitten, dus naar jou thuis sturen enzovoort. En je hoeft niks te voelen, maar voel wat er bij jou gebeurt of niet gebeurt. Of je je afsluit, kan ook. Of dat je dat allemaal wilt verstaan, dat ga je ook niet beleven. Maar kijk of je kunt meegaan in dat nieuwe, in die hogere energie. Dus eigenlijk in de toekomst. Ik zal eigenlijk ik ben al een beetje voor aan het lopen. De energie van 2021, van al mijn cursussen, zal ik vanavond al laten proeven. Dus, want ik ben altijd, ik bereid me nooit voor wat ik moet zeggen. Maar ik bereid mijn energie voor. Want het is mijn energie, die verbinding, die tegen jullie spreekt. Want anders zit ik iets te vertellen dat ik goed vind. Maar ik spreek tegen jullie, er moet dus resonantie zijn, er moet dus een stroming zijn, verbinding zijn, enzovoort. Goed. Dat is het zo'n beetje de speeltuin van vanavond. En geniet ervan. Dan achteraf kunnen we nog kijken voor een feedback of vraag. En ik blijf nog eventjes online. Ik heb er ook geen idee van. Vandaar dat ik het heel vrij wou doen. En zonder planning, zonder veel structuur. Maar gewoon kijken van hoe gaan we in interactie met elkaar vanavond. Dus dat was dus het theoretisch gedeelte van hoe was het? Van waar kom je? Dus nog een keer, neem tijd daarvoor en stop vanavond met vechten en koppig zijn. Want dat is echt Saturnus. Dus stop ermee. Je komt er niet mee verder. Je maakt het jezelf heel moeilijk. En je blijft in oude potten roeren. En het is niet leuk om met jou dan te leven. Dus het is misschien niet leuk. Je partner doet en zegt misschien niet wat je wil horen. Maar kijk eens hoe jij in een relatie staat. Dat is ook niet leuk voor die ander. Maar dat stopt. Begin aan dat nieuwe. Begin aan verbinding. Begin aan liefde. En zo zuiver mogelijk houden. Eigenlijk vriendschap. Als ik nog even terugdraaide. Dus ook vandaag en gisteren op die start vandaag. Dan dacht ik ook. Ik heb een heel boeiend leven gehad. En mijn grootste relatie is vroeg gestorven. Maar eigenlijk, als ik er vandaag en gisteren nog een keer naar keek, naar mijn grootste liefde, zou ik ook maar zeggen. We waren eigenlijk beste maatjes. Dat was eigenlijk mijn beste vriend. Dat was echt, we waren maatjes. We hadden het gezellig, we hadden niemand nodig. Samen, we hadden het echt. En ik dacht van, oh ja,
Vriendschap in een relatie is dus ook zeer belangrijk. Ik zal me daar ook heel veel op focussen in komend jaar in de yoga. En de yoga is geëindigd met vriendschap. En wees gerust dat ik dat meeneem. Dus dat vriendschap heel belangrijk is. Maar ook in je liefdesrelatie. Als het niet je speelmaatje is, dan schiet je iets tekort. Ja? Het kan een hele tijd over seks gaan, fijn. Het kan een hele tijd over geld gaan en opbouwen, fijn. Maar ik hoop dat je ook eens bij dat komt. Bij die hele hoge verbinding. En dat is ook de nieuwe tijd. Dus wij, niet meer ik wil zo in een relatie en ik wil, is eigenlijk voorbij. Laat het over wij gaan. Dus, en dat starten we dus vandaag. Goed. Ik zou zeggen, dan mag je ogen sluiten en je moet niet je best doen en niet visualiseren. Het gaat over energie. Ik zal dus, je zult het voelen, daarmee heb ik heb mijn verwarming al uitgezet en ik heb het wel te warm. Dus als je te warm krijgt, is niet omdat je koorts hebt, maar is van die energie dat je meegaat in die resonantie. Goed, dus als je te warm krijgt, mag je ook het raam openzetten, maar dat wil zeggen dat je zeer goed verbonden bent met de groep en zo. Goed. Oké, dan zou ik zeggen, fasten seatbelts. Sluit maar je ogen. En als je ogen sluit, voel dan eens wat er jou het meest geraakt heeft nu in dit gesprek. Wat herken je het best in jezelf? Een kleine feedback van jouw leven. Wat is er opgelost? Wat is er niet opgelost? Waar blijf je tegen vechten? Welk probleem komt er steeds terug? Dat we zeggen, koppig. Wat accepteer jij niet? Kun jij vergeven? Voel eens gewoon. Voelen. Geen verhaal, geen drama, het is voorbij. Alleen maar bewust zijn waar je vandaag staat. Ik zou zeggen hoe je aan dit nieuwe tijdperk begint. En voel vooral die nieuwe energie vanavond. Je kijkt dus naar jezelf vanuit een nieuw licht. Je kijkt dus naar jezelf vanuit een nieuwe trilling. En je zult dat merken. Het gaat over een heel andere vibratie, een andere frequentie, andere lichtkwaliteit. Wat heeft er jou het meest geraakt in dit gesprek hiernet? En voel dat eens fysiek. Dus je lichaam heeft eigenlijk de rekening gekregen van je strijd. En dat voel je vanavond. Maar ook emotioneel. Hoe gelukkig ben jij eigenlijk? Hoe tevreden ben jij met dat leven dat jij gecreëerd hebt? Je hebt geroepen naar die arend. Je hebt geroepen om een leeuw te zien. Je hebt geroepen om een tijger te zien. Je hebt geroepen om een slang te zien. En vaak heb je hem gezien. Je hebt dus al gekregen wat je gevraagd hebt. Ik zou zeggen, let daarop,
Voor je nog om hulp roept, kijk je eens naar de energie, naar jouw creatie. Wat zet jij neer? Want alles wat er gebeurt in je leven is een soort uitdrukking van jouw bewustzijn. Jij transmit dat. Het eerste wat je creëert is een gedachte. Het tweede dat je dan creëert, is daar woorden op plakken. Het derde is dan daar een verhaal van maken. En dan ga je dat uitdrukken in je leven. Dus je hebt nu een beetje beter beeld hoe jouw leven in elkaar zit. En dat voel je emotioneel. Maar eigenlijk begin je dat door te hebben in je denken. Dus als dat denken de leiding neemt, heeft dat veel te maken met jouw levensstijl sinds je kinderjaren. De een krijgt de rekening in zijn lichaam, de andere emoties, de andere de mind, de denken. En dat uit zich in liefdesleven, in geld, in succes, in alles eigenlijk. Je krijgt dus heel veel nieuwe kansen vanaf nu. Je hoeft alleen maar los te laten. En ik ben en wij, heeft dus veel met je hartcentrum te maken. We gaan dus een korte yoga oefening doen terwijl je heel rustig blijft zitten. En mensen die de yoga online doen, hebben deze oefening al gehad. Want dus de laatste weken ben ik daar heel, het is een nieuwe oefening. Dat ik de laatste weken heel veel aangeleerd heb. Dus eigenlijk, je ademt door je buik in en uit. Dus je mag je handen even op je buik leggen, in je buik. En dan doe je je buik plat. En adem je uit door je neus. Dus een paar keer in en uit, met je handen op je buik, in, dikke buik. Uitademen, platte buik, door de neus in en uit. En tweede stapje is dus in buik, flanken tot in je longen. Tot helemaal bovenaan. En misschien is dat niet zo gemakkelijk, zo hoog ademen. Dat wil zeggen, als dat moeilijk is, hoog in je borst ademen, dat je eigenlijk te weinig ruimte gekregen hebt in je leven. Dat jij niet kon of mocht of wilde zijn. Dus je eigen beeld zit in je borst. Dus vandaar dat ik veel van dat soort oefeningen in de yoga zal inbouwen in het komend jaar. Dus nu adem je in en met je longen duw je je schouders naar boven. Dus je doet niet met je schouders naar boven, maar het zijn eigenlijk je longen die je bovenlichaam naar boven duwen. Dus in. Tot boven in je longen en je schouders gaan naar boven door je longen. En dan weer uitademen en voel of dat daar pijn doet of druk op zit of dat er daar te weinig ruimte is omdat jij geen ruimte gekregen hebt in je leven of niet genomen hebt. Of dat je je te min voelt, te gefrustreerd, te weinig eigenwaarde, te weinig zelfvertrouwen. Dus adem heel je longen vul van je buik, flanken, longen. En hou dat even vast in. En weer loslaten. En dan weer in je longen duwen je schouders naar boven en je borst naar voren. Dus je vult de voorkant van je longen. Geef jezelf wat meer ruimte aan de voorkant. En blijf ademen. Dus je schouders gaan open naar achter omdat je longen naar voren geduwd worden. En weer uitademen. En dan nogmaals in buik, flanken tot boven je longen. Inblijven en nu de achterkant vullen. Dus je schouders gaan nu naar voren. En je schouderbladen gaan naar achter. Inblijven zo hoog mogelijk.
eigenlijk aan de achterkant van je longen vullen? Misschien is dat heel moeilijk, omdat je in het verleden helemaal geen ruimte kreeg. En weer loslaten. En nu in, boven, voor, achter. Start in. Voor, achter, hoog. En loslaten. En nu gewoon rustig ademen. En je luistert naar de energie in de kamer waarin je nu bent. Je luistert naar jouw energie. Je voelt nu meer energiestroom, omdat je zelf meer ruimte gegeven hebt. En je voelt jouw energie en ook de energie van de kamer waarin je bent. En er komt een heel zacht licht in je kamer. Voel eens. Voel je voeten, je benen, je knieën, je dijen. Ontspan extra je liesstreek en je bekken, bekkenbodem. Want er hangt heel veel angst op aarde en mensen gaan daar gemakkelijk in mee. Er hangt heel veel angst op aarde en mensen gaan daar heel graag in mee. Dus nu ga je gewoon rustig bekken, liesstreek ontspannen. Ook je buik. Maar je buik en je darmen hebben veel geleden in het vorig tijdperk door al je denken. Want je denken gaat tot in je buik. Je denkt ook over het minste emotie, heb je een hele uitleg. En dat voel je in je buik. Ontspan je buik. Maar ook je middenrif mooi ontspannen. Dus je diafragma. Ontspan je diafragma zodanig dat je niet je hemel en je hel. Voor veel mensen mediteren en zijn in de hemel en de volgende dag zitten ze weer in de hel. Wat is dat voor iets? Het leven is één grote hemel. En mensen blokkeren dat in hun middenrif, diafragma. Dus open meer je diafragma zodanig dat boven en beneden, binnen, buiten, dat dat meer één geheel wordt. Voel dan je hart meer open, ook je slokdarm en je keel meer open, zodanig dat je ook je liefde en je vriendschap gemakkelijker kunt uitdrukken. En dan het centrum van je hoofd. Ga eens met aandacht midden in je hoofd. En voel eens meer multidimensionaal denken in je hoofd in plaats van die lagere gedachten. Voel eens een hoger bewustzijn in je hoofd. In plaats van je elke dag te laten beïnvloeden door het collectief bewustzijn, luister eens naar hogere informatie. Doe dat nu even. En open meer je kruin om meer volledig aanwezig te zijn op aarde. Dus zowel hogere verbindingen met hogere wezens, hoger bewustzijn, hoger dimensies, maar ook verbonden met je omgeving en je geliefden. Je ademt rustig en je voelt al dat nieuwe in heel je lichaam. Voel al dat nieuwe in je fysiek bewustzijn. En
Kijk dan gewoon opnieuw op een nieuwe manier naar je levensstijl. Vanuit die rust en vanuit die vrede van het bestaan. Je kijkt dus nu niet naar je realiteit vanuit het vorig tijdperk, maar je begint nu al nieuwe dingen te zien. Hoe wil jij verder? Wat ga je voorrang geven? Wat vind jij belangrijk? Je zal heel vlug zien in de komende dagen, na dit licht van vanavond, ga je zien dat je veel minder tijd en geld gaat spenderen aan nutteloze dingen. Ook minder tijd doorbrengen met vrienden waar geen resonantie is. Waar je altijd energie moet instoppen, maar dat er geen resonantie is. Je gaat dus in alles iets selectiever zijn. Meer respect voor jouw energie. Voel die energie stromen. Ademen. En die levenskracht, energie ervaren. Voel de energie van jouw ervaring. En blijf luisteren naar de energie, want de energie gaat nu helemaal veranderen. Want in deze groep zijn het grootste deel van deze groep heeft juwelen voertuig gedaan, ofwel deel 1 en 2. En vanavond is ook al een voorbereiding op deel 3. Die start in de Dordogne deze zomer. Dus je hoeft niks te weten van juwelen voertuig. Ik focus me nu op de groep die het gedaan heeft. En we maken een enorm, een soort grote mandala van heel deze groep. We vormen een enorm veld van tetrahedrons. Dus alle mensen van juwelen voertuig samen en in heel de groep mee. Maar ook heel de mensheid mee. Want het is voor heel de mensheid een nieuw begin vanavond. Dus voel maar je juwelen voertuig, je multidimensionaal bewustzijn. Rustig ademen en laat ook de energie toe die je krijgt van de groep. Er is een enorme interactie, een enorme feedback, een enorme resonantie. Voel maar een enorme energie. Ontspan nog dieper. En voel in welk prachtig veld van licht dat terechtkomt. Een mandala van het mooiste licht en lichtwezens. Vooral het nieuwe. Je zult ook in alles merken, volgend jaar, in alles wat ik doe, ga je dat nieuwe licht voelen. Dus je voelt nu al het nieuwe. Ontspan nog meer. In dat prachtig veld van tetrahedrons, gelijkzijdige piramiden van licht, waaruit heel het universum is opgebouwd. Dus ook in de Big Bang waren allemaal superkleine tetrahedrons,
Alles is dus een beweging van tetrahedrons. Dus hier voel je al dat de wetenschap samenkomt met spiritualiteit, want dat is ook wetenschappelijk onderzocht. Dus je zult meer en meer dat soort dingen ervaren. Voel maar die energie. Terwijl heel de groep van mensen die die hele voertuig gedaan hebben, zich focussen op de groep en de mensheid. Ik ga er een hele subtiele kwaliteit aan toevoegen die ik zeer zal vergroten in alles volgend jaar. En dat is purpose, je doel. Wat kom jij hier eigenlijk doen op aarde? Kom jij hier juist focussen op problemen en klungelen en werken en geen tijd voor jezelf? Of kom je hier leven met een doel op aarde? Voel eens dat licht van purpose, doel. Gewoon geen plannen maken, maar voel die energie. Zodanig dat je dit jaar meer bij je doel komt. Ja, zeer goed, voel maar. Heel mooi. Voel wat er met jou gebeurt. En de mensen die die hele voertuig gedaan hebben, voel wat er met jou gebeurt als er zo'n grote groep meegaat in de resonantie. Heel mooi. Blijf in die energiestroom. En we gaan nog een andere kwaliteit toevoegen. De kwaliteit van de light body, lichtlichaam, ontwaken. En dat is ook hetgeen die mij het meest gesteund heeft in de afgelopen 32 jaar. Het meest gesteund heeft om bij mezelf te blijven en de stroom te volgen in plaats van gedachten en collectief bewustzijn. Dus voor het grootste deel van de mensen hier nu hebben ook de light body gedaan. Luister nu naar de energie. En iedereen die de light body gedaan heeft, transmit nu de randja. Neem heel de groep mee in de randja. En al de andere mensen gaan mee in die rust, in die energie, in die liefde, in die warmte. Voel maar allemaal en alle light body mensen, de randja. En voel wat de light body met jou gedaan heeft. En voel de duizenden en duizenden mensen in Nederland die de light body, en Nederland en België, die de light body gedaan hebben. En de tienduizenden over heel de wereld. Voel eens een enorm gridwork van puur licht rond de aarde. En vind je eigen gridwork, je eigen netwerk middenin dat enorm bewustzijn. Ontspan. En geniet van die andere kwaliteit van licht. Misschien kun je het niet eens omschrijven, maar is het een diepe beleving, dat licht van de light body. En er zitten heel wat light body leraars in deze groep. En die mogen liefde transmitten in deze groep. Hele mooie tijd van het jaar.
voor liefde. Er zullen luid worden leraars. En in dat hoge bewustzijn, die stabiele plek van waaruit je het mediteert en transmit. Kom maar. Want wees gerust, het zal meer dan ooit over liefde gaan in de toekomst. Onthoud dat. Ja, zeer goed. Blijf maar leraars, blijf maar heel die groep liefde transmitten. Want het zal in de toekomst meer dan ooit over liefde gaan. En je voelt dat. Liefde blijft de hoogste kracht van het universum. Wat er ook gebeurt in het leven en in heel de wereld, het blijft over liefde gaan. Wees daar niet slordig in. Voel hoe de energie in heel de groep bijgestuurd wordt van de light body leraars. Samen. En je voelt vanavond lijkt het accent op samen. Samen met de mensen van de yoga, samen met de mensen van de webinar, samen met het juwelen voertuig, samen met de lightbody mensen, samen met de leraars. Voel eens wat dat is, samen. Wat is dat? Samen. Voel eens hoe het is als het niet over jou alleen gaat. Want al je problemen gingen alleen over jou. Dat is meestal het probleem. Wij, in plaats van ik, zal heel wat problemen uitzuiveren. Beter leren samenwerken, samen zijn. Voel eens hoe dat je werkt vanavond. Voel die liefde die getransmit wordt van al die library leraars. Samen. En al de leraars mogen iets toevoegen aan deze groep. Voel wat deze groep kan gebruiken. En mensen thuis, voel wat jij krijgt vanavond. Ontspan en ontvang. Want ontvangen is ook een zeer belangrijke kwaliteit. Geven is veel gemakkelijker dan ontvangen. Ontvang nu. En dan gaan we nog een stapje hoger naar de Discovery Groep. Een van mijn gevorderde groepen, mensen die heel veel gevorderde cursussen van de Lightbody gedaan hebben de afgelopen jaren. En ik neem nu heel de Discovery Groep mee naar het lumineuze lichaam. Dus een hele stap hoger, buiten de tijd, buiten de vorm. Dus blijf rustig ademen, blijf met je ogen dicht. En de Discovery Groep neemt je allemaal mee, even buiten de tijd, buiten de vorm. Dus laat alles even los. Ook de vorm, de mensen, jezelf, al vormen en structuren, alles wat te maken heeft met de tijd, dus ook je verleden, even helemaal loslaten. En ga maar allemaal mee in dat lumineuze licht, nu. Ja, heel mooi. Ga maar dieper in dat gevoel. Open je om dat te ontvangen. Voel hoe je vastgehangen hebt aan tijd. Hoe je problemen in het verleden te maken hadden met de vorm van je leven. Vorm en tijd
Voel eens hoe het is, buiten vorm en tijd, nu in het lumineuze lichaam. Allemaal, ook mensen die de light body niet gedaan hebben, ga gewoon even mee in die energie. Voel alle cellen van je lichaam als miljoenen puntjes van licht, miljoenen puntjes van bewustzijn. Dus je lichaam krijgt dus nieuwe informatie. Ook alle cellen in je hersenen krijgen nieuwe informatie. Alsof je oplost dat tijd verdwijnt, de vorm verdwijnt, oneindig zijn. Voel eens hoe het is om te zijn buiten de tijd. Dat is dus niet wie jij denkt dat je bent en wat jij denkt dat je moet doen. En laat dat ik er allemaal los. Even zijn. Buiten de tijd, buiten de vorm. Dan geef je jezelf al veel meer ruimte voor het nieuwe. Geef jezelf ruimte voor het nieuwe. Ontspan nog meer. Blijf met je aandacht naar binnen. Als je nu de neiging hebt om je ogen te openen en je aandacht naar buiten te brengen, is het je ego die de baas is over jou. Kijk eens of jij mooi bij jezelf kunt blijven en luisteren naar die energie. Voel of jij kunt luisteren naar die energie, dat gewaar zijn. Kun jij je aandacht bij jezelf houden, of bepaalt de buitenwereld wie dat jij bent? Dus als je de neiging hebt om je ogen te openen, is het je ego die weer naar buiten wil. Maar het is eigenlijk de buitenwereld die dan bepaalt wie jij bent. Je wilt dan iets worden voor de buitenwereld. En dit nieuwe tijdperk gaat het daar niet over. Heel mooi, mooi ademen. En blijf bij de beleving van dat oneindig tijdloze licht. Dat licht buiten de vorm. Licht van voordat er licht was. Ga nog dieper in die beleving. En dan gaan we nog een stapje verder. Ik heb dus een C-groep ook. En dat zijn mensen die de afgelopen 15 jaar alle cursussen gedaan hebben. Dat is mijn meest gevorderde groep. Die hebben dus gewoon alles gedaan. Dat zijn dus eigenlijk die groep die poorten opent boven België en Nederland. Zij zijn daar vooruitgenodigd hierboven en ze hebben ja gezegd en dat is het. Ze hebben dus een afspraak, een commitment om heel veel te mediteren en al die cursussen te doen. Dat is heel vrij, ze moeten dat kiezen, maar dat is een commitment, dat is een afspraak. En dan bereik je
dit niveau van energie. Dus ik focus me even op de siergroep. En als je wil weten wat dat is, blijf rustig ademen en voel de energie. En de mensen van de siergroep gaan gewoon in het laatste weekend van een paar weken terug. Dus die immense energie. En voel eens alle mensen, ook mensen die de lightbulb niet gedaan hebben, en die eigenlijk niet normaal niet mediteren, voel eens die energie. Want dat is dus eigenlijk die energie waar we echt naartoe gaan. Voel eens of jij nu vrede kunt ervaren. Want vrede is niet, laat ons samen een kaarsje branden, dat is lief en wel, maar het gaat daar niet over. Vrede, dat is eigenlijk een soort volledige acceptatie van die oneindige veranderingen in het universum. En we zitten nu in een heel nieuw tijdperk. Ga jij daar vrede vinden of ga je weer in de strijd gaan? Dus en dat de voorlopers zijn nu al poorten aan het openen in België, Nederland, om dat open te maken. Dus dat is dus eigenlijk je niet laten verstoren door de realiteit van het universum. Dat wil zeggen dat het niet gaat gaan zoals jij wilt. Maar je gaat wel leren de stroom volgen. Je gaat beginnen weten of je naar links, naar rechts, naar voor, naar achter moet door die energie te volgen. Dat zullen ook de voorlopers zijn van de toekomst. Dat zijn de voortrekkers. De anderen gaan nog vechten, strijden, maar vanzelf komen we, dromen niet bang zijn. Dat is heel de geschiedenis af geweest. Er zijn voortrekkers, pioniers en er zijn er die achterlopen. Dat is niet erg. Dat is bij de dieren zo, je moet er niet mee in zitten. Maar voel eens allemaal nu die energie nu van vrede. Geef nu een keer toe dat jij eigenlijk over niets controle hebt. Dan pas kan jij dit niveau van vrede bereiken. Ik moet vanavond niet doen, maar voel eens of jij dat nu kunt. Dat jij niets onder controle hebt. Zeker je partner en je kinderen niet. Laat staan op je werk. Je hebt dus niets onder controle. Ga eens in die energie, dat is een heel hoge energie. Maar een immense vrede. Dus met heel de siergroep gaan we allemaal mee. Ik verbind me ook met heel wat mensen over de wereld die op dat niveau bezig zijn. Dus ik laat even stil en voel die energie. Je mag dus nu proeven hoe het zal zijn in je toekomst. In vrede. Hoe die stilte, die volledige acceptatie van al wat is. Er valt niets te winnen
Er is dus ook niks te verliezen. Voel een totaal andere stilte. Een diepe vrede in de realiteit. Alles is zoals het is. En jij bent wie je bent. Je hele lijden was dat niet accepteren. Je lijden was hopen dat je iemand anders was. Je wou beter zijn. Je lijden was niet tevreden zijn met wat je hebt. En dat is nu voorbij. Zijn wie je bent. Want je hebt ook alles wat je moet hebben. En dan begin je die vrede te ervaren. Vrede is dus eigenlijk de onderliggende kracht van onze evolutie. En in dat Aquarius-tijdperk zal dat heel sterk aanwezig zijn. En we gaan dat langzaam zien, stapje per stapje, hangt er vanaf hoe koppig de wereld is. Gaan we beginnen zien dat er meer vrede op aarde is. Meer vrede in gezinnen, families. Ik zie dat heel veel bij jonge kinderen zitten al in die vrede. Ga maar heel, laat je helemaal opnemen in die energie. Ga nog dieper en laat je gewoon oplossen in dat licht. Zodanig dat je bij de essentie komt van wie jij bent. Voel hoe zuiver jij kan zijn. Jij bent licht, vergeet dat niet. Jij bent licht. En voel dan eens alle lichtwerkers op aarde, elk op hun eigen manier. Miljoenen mensen brengen licht op aarde door te doen wat ze moeten doen, elke dag. Voel eens alle lichtwerkers en voel ook alle aanwezigen hier in deze groep. En voel Nederland, voel België, voel de mensheid. En al die lichtwerkers, al die mensen die licht brengen op aarde op hun manier door te zijn wie ze zijn en te doen wat ze moeten doen. Voel dat eens. En een zeer grote kwaliteit voor je toekomst, dat is iets waar iedereen weet dat ik dat zeer veel zeg. Een kwaliteit die je zeer veel zal helpen in de komende tijd, in dat nieuwe tijdperk.
en ontwikkel dat nog meer. En dat is dankbaarheid. Dankbaar voor alles wat er was. Voel maar die enorme kwaliteit van dankbaarheid. Het is ook een kwaliteit van overvloed. Overvloed aan liefde. Overvloed aan welstand. Overvloed aan energie. Overvloed aan alles. Voel eens dankbaarheid in alle cellen van je lichaam. Dankbaar voor alles wat je mocht leren. En dankbaar voor al die leraars. Al die partners, vrienden, kinderen, kleinkinderen. Ouders. Alle werksituaties, je opvoeding, al die mensen die je een beetje bijgebracht hebben om te weten wie jij bent. Voel die dankbaarheid. Echt dankbaar zijn. Voor alles wat voorbij is. En dan mag je langzaam weer dieper ademen en heel traag weer in de kamer komen waar je bent, hier nu. In jouw realiteit, voel jouw energie en hoe je nu in jouw realiteit komt. In die dankbaarheid en die volledige acceptatie. Dus als je je ogen opent, voel dan de vrede in je huis. Dat is de onderliggende energie van de toekomst. Vrede met jezelf, je geliefden, je familie, je gezin, je werk, alles. Langzaam je ogen openen. Oké, dan dat was fantastisch. Dus een heel mooi. Maak dat niet moeilijker of dat het is. Zet je vanavond nog eens stil. Niet om alles te onthouden wat ik gezegd heb. Maar sta nog eens stil vanavond voor je slaapt. Bij wie je bent. Wat je gedaan hebt. En waar je naartoe gaat. Onthoud wat je leeftijd ook is. Zolang of hij groeit, blijf je leven. Dat is met een boom ook. Als hij niet meer groeit, gaat hij dood. En dat is met mensen ook zo. Dus eigenlijk, je leeftijd doet er niet toe. Maar groeit, kijk wat je er verder wil mee doen met dat mooie leven. En kijk van waar je komt. Dus doe dat nog een keer vandaag. Begin daar 's morgens mee. En in de loop van de dag, ik zet vaak in de keuken, als alles in de oven zit, zet ik mijn wekkertje. Ga ik 5 minuten stil zitten in mijn keuken. Gewoon op mijn stoel stil. Om te voelen wie ben ik en waar gaat dit naartoe. Dus er zijn 1000 gezellige manieren om te mediteren en bij jezelf te komen. Goed. Ik blijf nog online. Ik kan nu vragen stellen, zoveel als jij wilt. Ik blijf even online. Maar ik ga dit nu afsluiten, omdat die opname nu... Ik ga dus wat je vraagt niet in de opname zetten, omdat die openbaar komt. Dat is geen gesloten groep hier. Dus ik zal de vragen zullen niet op de video komen. Dus ik bedank je nu al voor deze fijne avond en je welwillendheid voor je bijdrage aan de mensheid.